Op het Da Vinci College in Leiden is de kerstactie voor Buffalo City weer in volle gang. Maandagmiddag stond de sponsorloop op de agenda. En voor de aftrap van dit evenement was Ajax-ziet Ricardo van Rijn uitgenodigd door zijn oude school. Ja, ik moet zeggen, hartstikke leuk omdat ik nog niet eerder terug ben geweest. En na 4-5 jaar is het toch wel weer leuk om oude bekenden weer terug te zien. Maar Ricardo van Rijn kwam natuurlijk vooral voor de sponsorloop voor Buffalo City, Leiden's zusterstad in Zuid-Afrika. Van het geld van de kerstactie worden uniformen gekocht voor schoolgaande kinderen. Waarom doe je eigenlijk aan mee? Ja, nogmaals, of in eerste instantie omdat de school mij daarin vroeg natuurlijk. En toen ik hoorde dat het voor een doel was voor kinderen die het iets wat minder breed hebben dan wij zelf, dan vind ik het hartstikke een mooi initiatief om daarvoor een sponsorloop te doen. En vandaar dat ik daar graag aan meewerk natuurlijk. Hey, maar waarom is het nou zo belangrijk? Waarom rennen voor de kinderen daar? Nou, we doen heel veel acties, maar rennen is daar één van. En dan kan je zelf opgeven voor wat je wilt doen. We hebben ook een kerstmarktje gedaan en ook taarten en zo in de pauzes verkopen. En dat geld gaat allemaal naar het goede doel. Schooluniformen zijn eigenlijk voor alle kinderen die ze daar verzorgen. Dat zijn een aantal weeskinderen. Een aantal huizen met weeskinderen en een aantal mensen uit buurtprojecten. Dus het is eigenlijk alles van 6 tot 18 jaar. Dan ben jij een sporter. Had je niet lekker mee willen rennen? Ja, als ze me dat had gevraagd, had ik misschien nog wel een paar rondjes mee willen lopen. Maar ja goed, wie weet een andere keer. Hoeveel het Da Vinci College met de kerstactie voor Buffalo City heeft opgehaald, wordt vrijdag bekend. Dan komt de wethouder persoonlijk de check in ontvangst nemen. En elke euro die door het Da Vinci College bij elkaar verzameld is, wordt door de gemeente Leiden verdubbeld.